Bij de landingsplaats aan het roeiershoofd stond een erewacht opgesteld van pikeniers en mariniers. De grootscheepse hulde die Vlissingen destijds aan de Ruiter en de zijnen bracht, typeerde de gemoedsgesteldheid van het volk van de Republiek, dat zijn zelfvertrouwen terugkreeg door de overwinning. De Ruitersvloot had de smadelijke nederlaag van de Eerste Engelse Zeeoorlog gewroken. Het was ook een overwinning voor Johan de Witt, die onze vloot krachtig had doen versterken en die de Ruiter tot opperbevelhebber had laten benoemen. Na de begroeting inspecteerde de admiraal de erewacht. Uit al het eerbetoon dat aan Michiel de Ruiter bewezen werd in zijn vaderstad Vlissingen kon worden opgemaakt dat hij na de vierdaagse zeeslag niet alleen door de Zeeuwen, maar door heel ons land beschouwd werd als de grootste zeeheld. In een prachtige historische stoet trok het gezelschap de stad in.